Hoe begon ik met mijn video's ook alweer? Dat lijkt vergeten. Juist. Hey, het is ik. Sorry dat ik weer al... Oh my god. Dit plukje haar irriteert mij echt zo hard. Ik had niet eens door. Weet je wat, ik ga mijn intro gewoon veranderen en ik die mij excuseer omdat ik nooit upload. Ja, ik heb dus al heel de tijd niet geüpload omdat ik stage had en ik wou mij zo nog wat inzetten voor mijn school en zo. Ik heb echt een zielig verhaal. Echt waar. En ik dacht, misschien ga ik dat toch wel met jullie delen. Ik denk echt dat jullie leven rijker gaat maken. Ja, sowieso. Ja, met mij gaat alles super goed. Het is dus bijna vakantie voor mij. En het is nu momenteel echt aan het regenen. Misschien hoor je het, want ik zit onder de fucking Velux. Ik moet straks naar beneden gaan eten. Het eten is bijna klaar. En straks na het eten kan ik niet meer opnemen. Want dan gaan mijn broer en mijn zus gaan slapen. Maar mag ik geen lawaai meer maken. En praat veel te snel, want het kan mij niet schelen. En ik kan snel praten. En dus doe ik het gewoon. En nu ga ik gewoon vertellen wat ik eigenlijk wou vertellen. Dus mijn pipi zit al sinds november in het rusthuis. Het ging toen eigenlijk niet zo goed met hem. Maar nu gaat alles weer veel beter. Hij heeft zo zijn eigen taakjes. Hij mag de bloemetjes water geven. De vis eten geven. Hij mag het konijnenhok kuisen. Maar het is niet zomaar een konijnenhok. Nee, dat is dus echt een heel dik konijn. Maar echt dik. Like als ik zeg dik, bedoel ik like echt dik. Ja. Dat konijn... Dat konijn... Oké. Really, nigga? Struggle. Dat konijn zit namelijk niet alleen. Nee, want dat konijn zit namelijk samen buiten met nog andere kippen. Zo in één groot hok. Like, ja, een kippenhok met een konijnenhok in. Dat is zo'n grote omheining met konijnenhok. Oh, shut the fuck up. Dus er waren daar 2 kippen en 1 konijn. En ja, dat konijn wordt heel graag gezien door iedereen. Door de oude mensjes dan daar zitten en door de bezoekers die daar komen. Dat konijn, ja, krijgt wel liefde en affectie, maar niet op de manier dat konijn wil. Op een dag waren we daar. Dat konijn zat like, gewoon van boven op de kip. Maar like, de kip is zo groot en het konijn is like, zo groot. Dus die kip had like, echt wel... Allee, ik kan medelijden met die kip, want de hele tijd als die kip gewoon rondliep, was dat konijn, sprong hij er heel tijd op. Like, oké, ik snap het, konijn hebben ook hun speeltijd nodig. Maar niet met een fucking kip. En ik moest daar altijd mee lachen als ik er was. Tot op een dag dat het wel zielig was. Want ik ging naar het rusthuis en ik vroeg zo van ja, hoe is het nog met de kip en met het konijn? En die kip was dus namelijk gestorven door dat konijn. Dus ik vond dat eigenlijk echt wel zielig. Er was dus nog een kip over. En dat konijn zit dus eigenlijk echt met zieke problemen. Maar ja, het is niet dat er zo een psycholoog of zo bestaat voor dat konijn. Dus wat hebben ze gedaan in het rusthuis? Ze hebben dus gewoon een teddybeer gekocht. Echt cute as fuck. En ze hebben dat teddybeertje dus bij dat konijn in het konijnenhok gelegd. En nu is dat konijn dus super vrolijk, want dat konijn heeft nu dus een nieuw vriendje. En dus vandaag ging ik naar mijn pipi en die was er echt uitgebreid over bezig. Dat hij zegt van ja, nu kruipt dat konijn op dat beertje en die pakt het beertje echt vast met zijn boom. En ik vond het ergens echt wel schattig. En ja, de andere kip treurt en die andere kip gaat dan bij het konijn gaan liggen. En blijkbaar zit er ook een ratje en dat ratje gaat dan ook bij de beer gaan liggen. Nu, het is weer één grote familie. En ik weet eigenlijk echt niet waarom dat ik jullie dat verhaal vertel. Het is eigenlijk echt niet interessant. Het klonk veel interessanter in mijn hoofd. Maar ja, iedereen bleef vragen op Snapchat van waarom upload je niet meer? Ik heb gewoon geüpload om te uploaden, you know. Vond je het een nuttig verhaal? Ja, like dan zeker. Als je een nuttiger verhaal hebt, vertel het mij dan zeker. Ik hoop dat er binnenkort iets spannends gebeurt in mijn leven. Dat ik een keer iets deftigs kan vertellen op YouTube. Van nu slaat het gewoon nergens op. Trouwens, de vorige keer van Snapchat, ik heb daar veel reacties op gehad. Veel van jullie herkennen zichzelf erin. Het is accurate as fuck. Ik heb eigenlijk geen flauw idee. Iemand heeft mij een tip gegeven dat je blijkbaar wel mensen kunt groeperen op Snapchat. Ik heb nu mijn gsm niet bij. I don't know why. Weet je wat, eigenlijk zou ik dat gewoon moeten tonen. Als je vindt dat ik daar een video over maak, zeg het dan zeker in de comments. Zeg het op Snapchat. Zeg het gelijk waar. En ik denk dat ik bijna ga moeten stoppen, want ik moet gaan eten. En ik heb eigenlijk echt honger. Ik was 3 kilo vermagerd vorige week. Lol, ik wil die 3 kilo echt terug. Like, I don't wanna be a skinny bitch. Still a bitch, but not skinny. Dat is nu echt mijn nutteloosste video tot nu toe. Anyway, het was gewoon voor iets te uploaden. Voor jullie te laten zien dat ik niet dood ben. Ik leef nog. Nu ben ik gewoon tijd aan het vullen eigenlijk. Koud aan het worden. Dus oké, voeg mij zeker toe op Snapchat. Volg mij zeker op Instagram, Twitter. Al de rest staat hieronder. En oh. Dat is... Dat is mijn goede idee.
Dat is mijn goede deo dat ik kwijt was. Meisjes, als jullie een deo zoeken, ik gebruik deze echt al jaren. Altijd dezelfde. En die is echt super goed. Die ruikt naar parfum. Super logisch. Deze pet heb ik ooit een keer gestolen van iemand. Nee. Deze heb ik gewonnen met Walibi. Ik heb wel een andere pet dat ik gestolen heb. Ja, dus zoals ik ooit al een keer zei, heb ik ooit nog in de McDo gewerkt. Nee, dat was de slechtste ervaring van mijn leven. Sorry, ex-baas. Er staat hier ook al wc-papier. En ja, ik denk dat ik nu echt wel genoeg gezeverd heb. Ik ben zo'n type persoon dat mijn KFC, dat mijn lege... Het type persoon dat mijn lege KFC buckets spaart. Ik ben eergisteren nog naar de KFC geweest. Like, you don't care. Ja. Anyway, ja, volg mij op Instagram, volg mij toe op Snapchat. Ik heb dat allemaal gezegd. En ja, totdat ik er weer zie. Stay in school, kids. Don't get drunk, don't do drugs. En volg mij op Instagram. Doei. Never ever meet another cracker so frosty.